Nou, we zijn goed bezig met de voorbereiding met het demonteren van de bestaande breier Sparriebeurt. Deze breier is ongeveer een liedje 60 hier oud. En die is heel neder gewoon vernijing daar. En takel je hem dan in één keer die hele breier eruit? Nee, zo sterk in die kraan ook we net. We pakken eerst het bovenste puntje even. Dus dat biedt gedeelte wat je achter mij schurren. En die gaat op een vrachtauto. Nou, dat ding is ongeveer 6 meter breed. Dus die kan Joert net door de dik, maar die gaat om 10 uur gaat die, met speciaal vervoer gaat die fut. Jou houdt alles scherp in de gaten? Ik hou alles scherp in de gaten. Ik woon hier op het hoekje, hè. Dan moet je het bijhouden wat er al hier gebeurt. Hè. Zo. Ja. En is het nou ook leuk om te zien hoe die man dit oppakken? Ja. Ik ga juist er al een bij wijzen. Maar die bereiken is 60 jaar oud. Hè. Dat mag ik zien. En als het ook juist wat die moeren die daaronder ver zitten, nou, die hadden juist er maar wat een werk gewoon bij last te krijgen. Hè? En Spanje je dan de hele dag wat om? Ja, maar dat wordt je. Hè? Ja. En als het goed is, was het spannendste moment mooi maatje. Ja. Ja, dan mag je zien wat dat is een 40 ton, hè? En je mag hem net op het dak rijden. Je mag hem net op het dak rijden. Nee. Je bent een mooi aardige ploeg. Meestal binnen hier aan de gong. En wat mij al opvoelt, het binnen Friesen en Rijnslanders. Gaat dat wat goed? Ja. Dat gaat best wel, ja. Hoe je ondernemer, dat is Rusthoven in dit geval, die doet het ijzergedeelte, dus het breiergedeelte. Nou, en daar kunnen we goed mee wij, hè? Dat lukt wel. We hebben geen strijd op het werkverleer, absoluut niet. Al je aan de gong voor hetzelfde doel. Precies. Hoe is het in jouw eigen in? Nou, precies voor het schema. De lagen zitten met vast en met acht in, maar we hebben ze losgekregen en zei Schenk hij eruit. Nee, volgens mij gaat het soepel. Het ging heel soepel, ja. Alles paste precies, dus het ging perfect. Nou, de omstandigheden hier ik net beter bij als een kind. Nee, we hadden super arbeid, Cincy erbij en nou, perfect. Gewoon net verder. Oplucht? Helemaal. Op naar de volgende klus. Goeie. We hebben jou mooi aan de gang. Ik heb takjes om knippen. Skimmias. En waar is dat voor, dat ik vraag je mooi? Dit gaat al naar de veilingtak. Dit is dus de zware tak die we erbij hebben. En wat is de eerste tak? Dat ben ik elkaar. Dat is dus hoofdtak. En hoe ben je erop gekomen om dit erbij te doen? Poeh, dat is al een lang verhaal. Maar ik ben al, ik denk 15 jaar in. Ben wij ooit een keer begonnen met bloem, met troseiers. Daarna chrysanten erbij. En op een gegeven moment kwam er snijheest erbij, verse planten en dat alweer. En toen hebben we op een gegeven moment die bloemen aan de kant in en die heesters, dat is wel makkelijk, die hoor je maar één keer te planten. En dan kun je elke keer versnijden. Zag je dat wat? Want wij gaan deze bloemen heen, hè? Dit gaat al naar Rijnsburg. Wij veilen altijd op Rijnsburg, Zuid-Holland. Ja. Komt de vrachtrijder, dat is Faber, die zit nu in Eelde. Die had een lijntjenst. We bellen even op en die haalt elkaar vol op. En wordt er maar niet geveild. En is het gewoon dat jou dit werk nou om deze tijd van het jaar doet? Want we zijn zelfs al november. Ja, nee, dat is het mooie van dit spul. Wij hebben zomers wel drukte met de kaaien en met orenvee. En dan hebben we nog, ja, we hebben al verschillende soorten heesters staan, maar we hebben gewoon die kom in maaien en in wat pionrozen in juni.
En dit gaat zeg maar van begin november tot de Christ zit binnen in de takjes en in de scambia's. Dus dat past dus wel mooi. Nou, je treft het goed. Ja, absoluut. Dat is prachtig waar.